zijn hier vandaag te gast bij Koninklijke Harmonie Unie hier in Zevenum, in Zeerum. En we gaan eens kijken wat er allemaal op zo'n repetitieavond, op maandagavond, bij zo'n vereniging gebeurt. Want het is meer dan alleen maar muziek maken. Goedenavond allemaal. Ik wil even de afmeldingen doen. Dat zijn Michael, Tristan, Ria en Peter. Iedere week dan ga ik voor de repetitie op de box staan. En dat doen we eigenlijk omdat we het heel belangrijk vinden dat de mensen in de vereniging ook weten waar alle commissies mee bezig zijn. Dat mensen weten waarvoor wij deze harmonie draaiende houden. 5 keer 10, 9 keer 5. Nou, hier 5 keer 2. wordt pas echt geteld, hè? Ja. En de penningmeester des u erop toe dat alles goed is. Ja, en die telt ook zelf hard mee, dus dat komt wel goed. Ja, want, Het is de donateursactie die wij 1 keer per jaar houden met de Harmonie. En dan gaan we met alle leden door het hele dorp langs de deur om proberen wat centjes op te halen voor de Harmonie. wie geeft dat dan in de praktijk? Ja, je ziet hier een aantal zaken. Dus er zijn iets van, iets van 25 routes uitgezet door de organisatie van de donateursactie. En dan met een man of 3, 4 per route. En dan lopen we zeg maar van 6 uur tot 8 uur. 8 uur is het ongeveer donker. Dan lopen we de route. En een week later zit je aan het tellen? Ja. Het is wel spannend dan. Ja, nou goed, het is redelijk elk jaar redelijk in de buurt van hetzelfde bedrag. Het hoop ze dat erin zit. En nu de opbrengst van de donateursactie, ik hoop dat we de 4.000 euro aantikken. De best voorzitter, of de best in ieder geval lid van een commissie activiteiten. Maar ik zie hier ook dat op zo'n gewone door de wijkse maandagavond tijdens de repetitie weer ook hier uniformen gepast. Of wie gaat het dan? Ja, dat klopt. Er komen altijd al nieuwe leden bij aan het begin van het seizoen. En ook die moeten voorzien worden van een uniform. En daar is de uniformencommissie voor. En die gewoon met de leden samenpassen, zodat ze ook bij het hele plaatje huren. Hoeveel commissies zijn er in de Harmonie? Nou, een hele hoop. We hebben de activiteitencommissie, dat is eigenlijk een grote commissie. De muziekcommissie, maar ook een geldactiecommissie. Er valt de donateursactie, Onger. Maar we hebben ook een ontspanningscommissie. Wat moet ik me toch bij voorstellen? Nou, die doen eigenlijk alles organiseren, zeg maar, boeten de standaard activiteiten dan moest denken aan een jeugd Cecilia, het gewone Cecilia-feest. Maar ook het kamp, een fietstocht. Er zijn allerlei activiteiten wat hun doen, zeg maar. Hoe lang duurt het voordat je het echt precies weet? Net zoals je verkiezingen? Dat weten we het eind van de avond wel, ja. En dan worden de winnaars nog getrokken natuurlijk. En dan worden de winnaars getrokken. Wat bedoel je ermee? Nou, de mensen maken nog kans op prijzen. De hoofdprijs van €150 en 3 van €50 en 10 van €20. Dus je kunt bij wijze van spreken €1 doneren aan de Harmonie en dan vervolgens €150 winnen. Nou nee, per lot is het €2. Dus Oké. 1 lot €2 en 3 voor €5. En dan kun je inderdaad €150 winnen. En doen leden zelf ook? Heeft u zelf meegedaan? Jazeker. Ja, dat moeten wel. Hè. We zijn met eigenlijk de hele familie lid van de Harmonie. Dus dat moet wel doorgaan. Maar het moet ook een beetje raar voelen als u vanavond met die eerste prijs er vandoor zou gaan, of niet? Ja, dat voelt raar, maar ja... Je U kunt... hoopt er wel op. Dat zou fijn zijn, ja. Zeker. Dit is de rubriek De Langste Arm, noem ik het. We gaan het verkeerde adres, denk ik. Want, nou ja, de lange arm zijn mensen die toch wat jonger zien dan zich. En die hebben toch in de regel wel iets langer een arm dan een hier van 75. Toch? Maar alle gekheid op een stokje, je zit hier lang lid, je zit het oudste lid. Wat maakt deze vereniging zo bijzonder voor u? Nou ja, muziek maken is het leukste wat er is. En het is gewoon een hele leuke club. Er is saamhorigheid, dat is laatst ook weer gebleken. En Harmonie huurt er gewoon bij. Er zijn een aantal evenementen dit jaar, een aantal festiviteiten. Daar huurt gewoon een Harmonie bij. En die ga je ze pas missen als er niet meer is. Het bedrag van de donateursactie van vorige week is bekend.
We hebben met z'n allen €4050 opgehaald. Is je vorige week ook metgegaan aan de deur voor de donateursactie? Ik was op vakantie. Ik ben zo'n pensionaar die op vakantie is als de anderen moeten werken.